Koeien in een weiland. Maar dit heeft toch weinig met koeien in een weiland te maken. Goedemorgen is het. Hi. Goedemorgen. Dag Arthur. Goedemorgen. Stel jezelf even voor, als je wil. Ik ben Arthur van der Stoel, levensassurantie. En werkzaam vanaf 1 januari 2000. Leuvels Assurantie, een van de sponsors van Duno. En een sponsor die recent even alle leden het doen wakker schudden. Wat hebben jullie gedaan? Wij hebben een brief gestuurd waarin staat dat alle leden van Duno, en dat zijn er een behoorlijk aantal, hebben we allemaal aangeschreven voor hun particuliere verzekeringen, omdat wij een collectief contract hebben geregeld met een verzekeraar waar dus iedereen 15 tot 30% sowieso korting heeft bespaard op zijn huidige verzekering. Wacht even, 15 tot 30%? 15 tot 30%, ja. Dat is een hoop. Ja, is een hele hoop. We hebben gemerkt in de markt dat een hele hoop mensen verzekering afsluiten bij, ja, direct writers of banken en dat soort dingen. En daar zie je toch heel veel verschil in zitten in premie. En als je daar nog eens een keer onder gaat zitten, dan levert dat behoorlijk wat op. Over wat voor soort verzekering heb je dan, Arthur? Nou, allerlei verzekeringen. Dus autoverzekering. Het zijn vooral de schadeverzekeringen. Autoverzekering, inboedel, aansprakelijkheid, rechtsbijstand, dat soort dingen. En daar zit een hele grote marge tussen. En dat doen jullie natuurlijk voor al je klanten en voor iedereen? Dus, Ja, voor alle klanten doen we het. En voor alle klanten zoeken we sowieso altijd het goedkoopste tarief op. Maar voor Duno-leden hebben we in ieder geval met een verzekeringsmaatschappij afgesproken. Laten we daar extra kortingen voor geven. En daar kom je tot behoorlijke besparingen. Je bent lid van Duno en je kan vrij exclusief 15 tot 30% korting krijgen als je naar Leuvas gaat. Ja, klopt helemaal. Klopt. Oké. Jullie kantoor bestaat al een tijdje. Je doet het met een aantal andere mensen. Kun je iets over vertellen? Hoe het hier in elkaar steekt? Nou ja, we zijn begonnen in 1989. Althans, mijn vader is begonnen in 1989. Inmiddels uitgegroeid tot groot kantoor. We hebben heel veel klanten. Met 8 tot 9 medewerkers. En ja, het is niet iedereen zit in zijn eigen vakje. Iedereen is redelijk betrokken bij het bedrijf. En ja, we helpen elkaar overal. Maar als iemand iets niet kan, pikt een ander het op. En we proberen zoveel mogelijk altijd onze klanten te bezoeken. Dus geen telefonische ellende wat dat betreft. Wordt gelijk opgenomen en gelijk geholpen. Jullie hebben naar alle leden van Duno en hun ouders, als het om jeugdleden gaat, een brief gestuurd met een aanbod. Wat kan daar verder mee gebeuren als het aan jullie ligt? Daar zat ook een antwoordkaart bij. Hoe moet het in zijn werk gaan? In zoverre, we hebben als eerste instantie hebben we de brief verstuurd naar iedereen. Maar iedereen kan ervoor kiezen van ik wil alvast aanvullende informatie hebben. Dan kan je de antwoordkaart terugsturen, word je door ons gebeld. Maar er wordt een afspraak gemaakt om alles eens door te nemen. Dat is geheel vrijblijvend, er zijn geen kosten aan verbonden. Als iemand achteraf zegt van liever niet, ook goed, geen probleem. Er zijn geen kosten aan verbonden. Dus. Maar dan heb je wel een helder overzicht van je verzekeringen en wat je nu betaalt en wat je zou kunnen betalen. Ja, iedereen mag ermee doen wat hij zelf wil. En we willen eigenlijk ook alle Duno-leden nog een keer benaderen telefonisch om te kijken of kunnen we iets voor je betekenen, ja of nee. En dan mag je het zelf invullen. Wat gebeurt er tijdens zo'n bezoek? Kun je er iets over vertellen? Tijdens bezoek wordt gewoon gekeken van wat voor verzekering heb je nu? Meestal nemen we het mee, of als we schrijven het op wat je hebt, wat je betaalt nu. En dan gaan we naar kantoor terug, berekenen we het en dat sturen we je toe. En als je dat interessant vindt, oké, dan kan je daarop reageren. En vind je het niet interessant, oké, dan moet je blij van je zijn. Opzeggingen eventueel regelen we ook, hoef je niks aan te doen. Dus het is meer een bezoekje, kijken wat je kan besparen. En opzeggingen, oversluitingen regelen wij allemaal. Dus. En je zou zo zeggen, met de kortingen tussen 15 en 30%, dat is altijd goedkoper. Ja, altijd is goedkoper. Als er bij klanten komen die elders verzekering hebben, kom ik altijd stukken goedkoper uit. En voor Duno-leden mogen we tot 30% weggeven. Dus dat is inderdaad stukken goedkoper. Het scheelt heel erg. Dus voor Duno-leden zit er dit jaar niet alleen een kampioenschap in, maar ook privévoordeel als ze naar Leuvas gaan. Nou, laten we hopen dat het kampioenschap goed komt. Maar inderdaad, er zit ook een stuk korting in voor bonus die bij Leuven gesloten worden. Nog even één vraag, Arthur. Jullie en voetbal en Duno, sport je zelf ook nog? Niet actief meer, helaas. Nee, ik ben te druk met mijn werkzaamheden om nog iets aan sport te doen. Nee, helaas, dat schiet er me in. En als je zou willen sporten, welke sport was het dan geweest? Voetbal natuurlijk. Heb je vroeger zelf gevoetbald? Nee, niet gevoetbald. Niet actief voor voetbal, nee. Wel een vriendenteam gevoetbald, maar niet actief met competitie meegedaan. Oké. Tot slot dan nog even, hoe zijn jullie eigenlijk bij Duno uitgekomen? Via Peter Peijen, werkzaam bij de Goudse, al heel lang ook bij dit kantoor betrokken. Dus die heeft ooit benaderd, zeggen van, kom Duno sponsoren. En onze medewerker, die Jeroen van der Zwan, die voetbalt bij Duno en die heeft dat ook aangekaart. En zo zijn we uiteindelijk bij Duno terechtgekomen.
We hebben ooit een voetbalteam gesponsord in Zwijndrecht, maar was te ver weg. Daar waren we niet erg bij betrokken, dus ja, dan mis je ook een hele hoop. En we willen wel een actieve sponsor zijn in die zin, dus we willen iets voor elkaar kunnen betekenen en ook voor de club kunnen betekenen. Dus ja, de ene hand was de andere en zo kijken van, joh, kunnen we iets voor de club betekenen en voor de leden daarvan. En bevalt dat een beetje? Dat bevalt prima, tot nu toe. Erg gezellig, leuk, leuke mensen. Dus afgelopen weekend weer geweest, was erg gezellig. Gelukkig 3-3, dus... Je denkt ook al mee in sportief. Heb je nog tips voor de trainer misschien? Dat zou zo. Ik heb geen tips voor de trainer. Dat laat ik totaal helemaal over. Nee. Ik hoop dat hij veel gebak mag eten dit jaar.